Momenteel sta ik bij de ijsbaan van Utrecht. Ja, dat wordt het begin van een lange tocht, want ik wil langs alle kunstijsbanen van Nederland gaan fietsen. Ik weet niet hoeveel kilometer het precies is, maar ik denk zo'n 1500 kilometer. Dus ik ben heel benieuwd of ik dat ga halen in 2 weken. De eerste tocht die ik ga afleggen is richting Haarlem. Dan ga ik via dus Utrecht en ik ga hier zo direct langs de Vecht richting Amsterdam, de Jaap Ederbaan, en dan richting Utrecht. En dan hoop ik ergens bij Spaarne te overnachten. Ik ben heel benieuwd hoe dat gaat lopen. Ik ben net vertrokken uit Westbroek, waar ik mijn fiets heb opgehaald. Dus ja, let's go! Zo, 40 kilometer zitten erop. Ik ben zojuist gearriveerd bij de Jaap Ederbaan. En zoals jullie waarschijnlijk door het hek kunnen zien, ligt er aardig wat beton. Dat klopt, want ze zijn op dit moment bezig nieuwe buizen en een nieuwe toplaag aan het aanbrengen. Ik ben heel benieuwd of het voor oktober klaar is. Ik hoop het van ganse harte, want ik heb dit seizoen weer zin om te gaan schaatsen. We zijn bij de ijsbaan Haarlem, ook wel bekend als ijsbaan Kennemerland. Ik ben alweer 70 kilometer verder ten opzichte van Utrecht. Na Utrecht heb ik natuurlijk Amsterdam en het Olympisch Stadion gehad. Ik ben nu dus bij Haarlem. Nog een paar kilometertjes ben ik in het hotel. Dan gaan we morgen weer verder richting Alkmaar en Hoorn. Zo, ik ben alweer een goede 20 kilometer onderweg. Ik heb net Spaarnwoude verlaten, via het pontje bij IJmuiden overgestoken naar Wijk aan Zee. Via de Hoogover zit ik nu in de duinen. Het plan vandaag is ijsbaan Alkmaar, daarna de ijsbaan van Hoorn. Ik schat ongeveer een kilometer of 70, 80. Het weer is goed. Ik moet alleen wel zeggen dat het lijkt erop als dat het vanavond wat slechter weer gaat worden. Elk stukje mooi weer is weer meegenomen.
Op naar Alkmaar. Deze 3 strijkmolens staan bij Rustenburg. Het idee van een strijkmolen is dat ze water van geringe hoogte uit de polder pompen. Ze strijken het er als ware vanaf. Zojuist aangekomen bij ijsbaan Hoorn. Ik heb eerst Alkmaar gehad, dus nu Hoorn. Dat is zo'n 70 kilometer vanaf Haarlem. Nog een paar kilometertjes voor de overnachting en dan zit deze 80 kilometer fietstocht er ook weer op. En dan gaan we morgen weer verder. Vandaag rijden we rit 3 en we gaan van Hoorn naar Bolsward. We zullen de Afsluitdijk passeren, alleen deze zullen we helaas met de bus moeten nemen.
is de 4e dag. Ik heb net geslapen in Bolsward. En ik ga nu via Heerenveen naar Grauw. Ik probeer een beetje tempo te maken en vroeg weg te gaan. Want er hangen aardig wat buien in de lucht. En ik hoop dat ik ze zoveel mogelijk voor ben. Maar we zullen het zien. Ik heb mijn regenkleding bij me. Dus het zal vast wel goed komen. Zo, het is 10 uur. Ik heb aardig doorgetrapt, want ja, ik was een beetje bang dat ik een aardige plensbui op mijn dak zou krijgen. Dat kan natuurlijk nog steeds gebeuren, maar tot nu toe is het nog lekker droog. Ik ben gearriveerd, zoals jullie kunnen zien, in Tialf. Dat is alweer mijn, even denken, 6e kunstijsbaan. Hierna gaat het richting Leeuwarden. Die ga ik niet helemaal halen, maar ik ga bij Grauw overnachten. Maar dat wordt morgen dan. Ik werd vanochtend wakker, woensdagochtend. Ik kijk uit mijn raam. Regen, regen, regen. Ik denk, oh jee, nou ja goed. Ik heb even lekker lang geontbeten en gelukkig werd het langzamerhand droog. Dus ik ben vanochtend uit Grauw vertrokken. En tot nu toe is het nog droog. Wel een beetje tegenwind, maar dat geeft niet. Daar hebben we het beentjes voor. En nu ben ik aangekomen bij de Elfstedenhal. Kunstijsbaan nummer 8. Strakjes via Dokkum, Lauwersmeer naar de kop van Groningen. En dat is mijn volgende overnachting. Op naar Groningen.
Zo, die had ik even niet aanzien komen, maar dit is dus het bruggetje bij Bartelhiem. En mijn fiets staat er bovenop. En ik kijk nu richting waar ze vandaan komen met Franeker. En op de achtergrond zie je het richting Dokkum gaan. In Vierhuizen aangekomen moest ik even zoeken naar de kerk, want er zou een speciale grafsteen zijn. Op die grafsteen stond een lang verhaal van een zekere Klaas Jans. De 28-jarige Klaas Jans had namelijk last van een liesbreuk. Op een koude dag in 1787 ging hij vanuit Vierhuizen over het Reitdiep naar Gruno, oftewel het tegenwoordige Groningen. En dat deed hij op de schaats. Hij wilde namelijk af van die breuk en bezocht daarom de breukenmeester. Maar die stuurde hem terug. Moe en koud kwam hij na een lange tocht op de schaats thuis. Door deze barre omstandigheden is hij alsnog een paar dagen later overleden. En dit hele verhaal staat op deze grafsteen. Goedemorgen op deze koude donderdagochtend in het Groningse. Ik heb net overnacht in Eenrum en ik ben nu onderweg naar Groningen en dan naar Assen. En daar hoop ik een eigen gecreëerde verrassing te hebben, maar dat vertel ik later nog wel. Maar ik moet zeggen, het is goed koud, dus ik heb zelfs zitten denken om even de handschoentjes aan te doen. Maar ja, de fiets is ons wel weer warm. En het regent niet en dat is het belangrijkste. Nou, op naar Groningen en Assen.
Eigenlijk is het wel raar om jezelf te verrassen. Maar Assen heeft voor mij mooie herinneringen als ijsbaan. Destijds ben ik bij het WK Allround van 1982 geweest. En een aantal jaren later heb ik daar zelf de wintertriathlon van Assen mogen doen. Dat heb ik samen met een aantal HCA'ers toen gedaan. En nog weer later hebben mijn kinderen tijdens de jeugdwielrenwedstrijden van Assen daar hun wielrentijdrit mogen doen. Kortom, het blijft wel jammer dat de ijsbaan er niet meer is. Maar nu het een hotel is, is het wel weer leuk om op deze plek waar de tribune was te kunnen slapen. Vandaag rit 7. Deze gaat van Assen naar Zwolle. We zullen geen ijsbanen tegenkomen vandaag. Ik ben vanmorgen vertrokken uit Zwolle en ga richting Rijssen. Onderweg zal ik de kunstijsbaan de Skeg gaan doen in Deventer. Momenteel ben ik net Broekland op 30 kilometer voorbij gereden. Ik ben alweer een tijdje onderweg, ik denk zo'n 30, 40 kilometer. Zwolle verlaten. Ik ben nu aangekomen in Deventer. Om precies te zijn bij het oude IJsselstadion. Op de achtergrond zien jullie nog een klein stukje van de tribune.
volgens mij is de 9e fietstocht. En ik heb hier achter mij de 9e kunstijsbaan. De kunstijsbaan Twente. Ja, het is een mooie dag vandaag. Heerlijk om te fietsen. Nog een klein stukje en dan moet het richting Ruurlo gaan. En dan van Ruurlo is de bedoeling dat ik naar beneden ga. Helemaal naar Nijmegen en vervolgens naar Geleen. Ik ben heel benieuwd hoe dat gaat lopen. Weersberichtingen zijn niet zo geweldig zoals vandaag. Maar laten we eerst maar eens genieten van vandaag. Vandaag gaat de rit van Ruurlo naar Boxmeer. We zullen onderweg de kunstijsbaan van Nijmegen aandoen. Vandaag zal ik over aardig wat rivieren heen gaan. Hier ga ik over de IJssel heen. Maar straks ga ik over de Nederrijn, dan de Waal en uiteindelijk zal ik bij Boxmeer langs de Maas gaan. Ik ben nog nooit op deze ijsbaan van Nijmegen geweest. Ik weet wel dat het een zogenaamde ringbaan is van 333 meter. Dat is een officieel erkende lengte voor een ijsbaan. Ik ben uit Boxmeer vertrokken vandaag en na een lange rechte weg vlak bij de Maas uitgekomen. Nu gaat het verder naar Geleen, waar de zuidelijkste kunstijsbaan van Nederland ligt. Ik ga hier bij Heel over de sluis van het kanaal dat loopt langs de Maas. Op de achtergrond zie je 2 koeltorens van de Clauscentrale bij Maasbracht. Later zullen we die nog een paar keer zien. Zojuist aangekomen in Geleen. Eindpunt van deze 11e etappe. Als je goed kijkt kan je op de achtergrond de kunstijsbaan zien van Geleen. Het is een 400 meter baan die aan de binnenkant ligt. Ten opzichte van de wielerbaan die er omheen ligt. De wielerbaan kun je herkennen aan de blauwe streep, de Côte d'Azur.
Hij wordt druk gebouwd, daarom mocht ik niet aan de ingang naar binnen. Maar ja, ik sta nu aan de achterkant, kan ik het ook prima zien allemaal. Morgen is het alweer de 12e etappe. Dan gaat het richting Eindhoven. Vanmorgen vertrokken uit Geleen, ga ik nu richting Thorn en vervolgens naar Weert om uiteindelijk uit te komen bij de kunstijsbaan van Eindhoven. In 2016 heb ik tijdens mijn studie les mogen geven op de Sportacademie van Eindhoven. Aangezien de academie vlak voor de ijsbaan ligt, ben ik er toch maar even langs gefietst. Tja, ik zet even de helm af. Vanochtend begonnen in Geleen. En nu, dat was trouwens overigens behoorlijk koud, het was 11 graden. Maar onderweg werd het steeds ietsje beter en ik moet zeggen, nu schijnt de zon eindelijk weer eens. We zijn nu zo'n 73 kilometer verder en dan ben ik aanbeland bij de kunstijsbaan van Eindhoven. Ik ga nog even een stukje verder en dan ben ik bij mijn hotel. En dan zit deze 12e rit er voor vandaag ook weer op. Vandaag gaat de fietstocht van Eindhoven naar Maden. Onderweg kom ik 2 ijsbanen tegen, die in Tilburg en die van Breda.
Ik zit even te denken wat voor dag het vandaag eigenlijk is. Maar volgens mij is het de 13e etappe. Ik heb net Tilburg gehad en ik sta nu voor Breda. Nog een paar kilometer en dan ga ik weer naar mijn overnachting. En dan zitten er volgens mij nog 2 kunstijsbanen op. Eentje in Rotterdam en 1 in Den Haag. En ik ben net eigenlijk aan het twijfelen geraakt of Zoetermeer er ook bij hoort. Maar goed, dat zien we dan wel weer. Dat ga ik vanavond even uitzoeken. Maar hier ben ik bij Breda. Vandaag vertrek ik vanuit Maden en ga richting Utrecht. Onderweg kom ik 2 ijsbanen tegen, die van Rotterdam en die van Den Haag. Vandaag wordt ook de langste afstand die ik deze tocht zal afleggen. In de winter wordt de ijsbaan van Rotterdam opgebouwd op het hockeyveld. Na Rotterdam ben ik nu aangekomen in Den Haag. De laatste kunstijsbaan die op mijn lijstje staat. Ik weet nog niet zeker wat ik ga doen met Zoetermeer, maar ik denk dat ik die laat liggen. Op de achtergrond zien jullie de Eidhof in Den Haag. Ze zijn momenteel aan het klimmen, als ik het goed zie. Dus de laatste ijsbaan van deze ronde. Dan nu nog naar Utrecht. En dan denk ik dat ik er ongeveer 1250 kilometer op heb zitten.
sta op dit moment voor het KNSB-kantoor in Utrecht. Oftewel het kantoor bij de Vechtse banen. Dat wil zeggen dat ik het rondje rond heb. Ik heb alle ijsbanen van Nederland gehad nu. En vandaag was een zware etappe, want ik ben gestart in Maden. En zo ben ik doorgegaan naar Rotterdam, waar ik heb getracht de ijsbaan te vinden. Ik heb wat restanten gevonden. Vervolgens ben ik doorgefietst naar Den Haag, naar de Uithof. Die heb ik de ingang uiteraard gezien. En vervolgens ben ik met een flinke wind tegen richting Utrecht gegaan. Al met al denk ik zo'n 160 kilometer achter de wielen. En ik moet alleen nu nog mijn fietsen inleveren, dus ik moet nog een paar. Maar dat was het, 1250 kilometer, alle ijsbanen van Nederland.